commit me na carrosse. Maar me commit me na carrosse. Dat is ook toevallig. Maar commit manga broer. Na masa tegen van dat boy. Mo guasa ni ara mo boy na gari pero man. Toevallig. Maar no dit des maar van no maar bereiken maar. Maar bede na unu tra SD ne voor umit na manga mamit. Dus contact bakawang hier voor jari baka. En dan staan dat is para mim ele e van mijn boy. Dan staan die wit af joh. Mino banga die nou. Ja maar tra SD letterlijk tra SD. Goedenavond mensen. Is dat Zami Ventof? If na 20 man na uma, na 20 gezin ontwricht, na 20 ching na pa of mamoro, na 20 ma na pa na abit chimoro. Ayo. Berada. Ja, mensen, en nou live pe wat taki. Ja, to draai me poko gewoon rustig dineti. Power misref tap me manieri want. Die stof wel. Dit is wel tof man. En het tak na, ja, de man tak na risico voor afak. Maar het tak na broko de man be broko wa oso. Of na wan kitty. Wamahari, sabi je? Meer Messi bepaalde DNA-leden en doet bepaalde uitspraken. Dus soms, if je naar niks voet, dan je naar bedien, dan niks zeggen. Omdat je moet ook rekening houden met emoties van mensen. If je naar niks voet, dan je dan niks. If na wala mala sabi, dan je tap suku de man bede. Wala malasap ook tot aki risico lai in afak. En voor kauiku ete kort geleden VP bij de jongens met een selfie. Bij de boy te VP tak koluka tunnel in Sawego VP koluku. VP ba ha me no mi neko. Amai te VP tak gima telefoon kom go film me. Dams don da me luka film met tak boy. De kalf verdronken is, dan men de put. Of die de, daarmee ja, dat check ik Facebook, dan ben ik kunnen zijn, dus maar goed. Ik van Beta Kemba. Allemaal even werken paint op invasie. So me ap me fasi van me verwerk me pijn. Omdat nog een biologische broer of zus voor mij, dan ben je erbij. Maar ik weet hoe een moeder zal voelen. Tekande e ogri boy. Sa takanga boy. Tak boy mi gado. Liba libi sa libi. So de kelo chiri de kelo komoro feri na moeder. Maar roko no de na foto. Sabi toch zo bumbo roko de na foto. Ome mano wan pot roko. Sabi toch harketi brokos mauso. Goko pot ma libi in gevaar. No, een model no de voor de man kan creëren moeilijk de na foto. Dus dat als aan de bijna laatste optie. Tap zie. Maar dat je ziet, zijn laatste optie kan je go poti. No, maar ik wou een idee dat ik even wat heb me go de of tegen vrienden of no, maar niet tegen man dat ik mo wat heb zien. Me vierde de. Wala mala sa de na foto sap taki wan san sa yo yere to yere man gwa gout buzi. Na money de man go suku. Dis na strijders. Totak strijders dan het dis meka strijders. Ano ma sabe taki, na ma sabe do de man. Ja, op een of andere manier de man komt beland in een situatie pe.
Je hebt gogo zoeking. En we stak de man gogo zoeking. De man het bereikt al zo elkaar. Ja toch? If na 20 de dan na 20 ma euro de no de. Kan de two brada bij de bij. Of kan de brada gaan sasref bij de bij. Dat we ma worden de daarbij. Je hoort allerlei dingen. Je hoort allerlei dingen, brada. Alasan zou jere kan de horen zeggen. Wansan sana real. Natak smadede. Maar ja, moet draaien een pokoe gewoon even. Midden in mijn sfeer, midden in mijn... dit is gewoon me-time, moet draaien een pokoe. Zou ook te op te maken, naar alles aan de zee. Maar omdat midden in mijn sfeer, met ja, met dringen. Ik kan niet van een barbecue patat van iemand. En je stak een fire no leti omdat die bij ja iemand. Bijna een fire van Odo. Atesi wij begeleid. Gomita mayonaise. Atesi begeleid, gomita saus. Dus je hebt dat soort dingen niet nodig. Dus moet je een poco gewoon. Sommige arkemeen. Hoeveel moet er nog gebeuren voordat men zal ingrijpen? If je hebt mogelijkheden de ina foto de man. Rokos heeft de de man in foto. If de man geroof. Dan zoet was zoet de man terug. Ordening goudsector. Ordening goudsector. Ordening goudsector. Wat kan de meer zijn verkeerd hebben? Maar nu we praten over ordening. Dat want dat je alle de je moest maar detecteren. 1000% je mag komen zeggen wat je wilt, dat de mannen bij hem go, dat de mannen bij hem die breed me, if tra optie bij de voor de man verdient, de mannen bogo dape. If tra model bij de voor de man bij kan met money, luko allemaal hebben gezien. Allemaal wan bouw op in alibi. Allemaal overleef. Hoe ze revisie de man sabe de na bouw voor ze een showstone. Het reismenti. De man no mag na tap ook morgen voor ne voor belde maar dat hey want one show stone job there. Omdat no de hebt de biggie machine. De mij kan een machine schrijf steeds skooi vast stone op het tapareel. 3 man om een bouw wire biggie loos. Voor 2 barkimeter lang, 50 meter breed. Smente pusanga slang. A begeleid noemen we mij begeleid. Stong heb potanga automatic. Dus daar is dat om mijn optie, toen ze voor optie naar Libië abra. Voor overleef gewoon jullie groot boys, dat kan de nap scoren papieren. En kan de nou een mooie politiek. En je zit dat je een hostel schrijf, je hostel Libië schrijf. Dus aan zijn bij voor kan go hostel. Bijna te doen investeren, want die las ik ba. Die nog veel niks. En als je rim zeer baka, vind ik ook naar tap men. Dus dat zijn... Mina wan chin firi mi wan geyo over de massa ulasi. Ja toch? Mi wan poti serefi in a principe de man. Wan mi no Korea. Cedric van Samson. Nevo. Steeds weer. Je tipa ologi seref moro. Fa you kan kon. Dus if you no up not voor taki broer. Tapi mo voor.
Wins na de man eigen risico. Wala malasabi. Maar aan momenta san sakba. Done, kobar moro taki, ja, is je eigen risico. Omdat de aman sabi tranga yesi. Dedekba, sabi sa tak na eigen risico. Maar is masata libi. Ino kan go weer a kousugire na te skriving. Suma iwan moest ik een voorbeeld. Te skrivi. Te skrivi. Na familie, na masata libi, sa kan de ook toe bebaring. Maar wist van of eigen risico na de massa beta pena de beteka eigen risico. Maar de chinsa da oso moest nyantok. De mama moest nyantok. Gezin moest onderhoud toch. Ja toch de masref moest libi. Dan me vindt dat ik pref usukuf koura lai. Sabi toch. Pref koura lai unulik volksvertegenwoordiger. Da na no we wiki a kwaad bloed tapa people. Not, if not 20, maar de na 20 malasip tjera. If not 20 man de dan na 20 brada laswan brada. Na 20 brada vallen weg. Na want to samindri vallen weg. Des masa tabaka anos masa bede dape. Des masa talibi. Nas masa kan de bar de ma ook toe of tijdens ma tak kan de ma abe vrouw. A vrouw stap tak wis van of mi masra be doen en chief versan in het verleden. Ama no wan lei alibi dat moro. Maar dankzij aman verleden, bekende aman blunder, dat man kon schroten. Ja toch? Dus dankzij aman blunder in het verleden, dat man domen strafo aman lusu. Aman schappij no wan accepteren aman moro. Omdat we libi iwan ching gemeenschap. Ieder kent ieder. Dus dat die wan blunder bijna dat ifesi blakka in een gemeenschap. De enigste groep sa foto uneshi en unesap sumaning namoro voor pedofiel. De maat na meest beschermde diersoort in Sranang. Maar de man die zei zich wat op zich dat ik ook deed. Na masa go sukuwang wa middel van bestaan go sukwa libi go struggle en atof voor de man deed zo aan vast. En atof voor jus da also de hier dat kwam chine voor visa yang aman tak tradi. Daarmee tegi bij dat ayong jaro tapuyong mogo sukwa monisnel voor sawan sweet jari. Kan ik gewoon man de tapo ook gewoon trama be barama ome jari amane bon go no eindelijk jaro tapu amatak eno ay riad ja so next no waka. Dus kan de laatste optie mi kan me kwam moni voor sa jaro tapu aman ko tape. Da in zo'n case da man ko las libi. Da jullie DNA lid moest de laatste man zo compartaki. Ja, naar risico van het vak. No, dat bo moro mooi if je be kan aan bericht. Dat je be power familie dat is serikesa. Uno be wane zo makrakti. Omdat die uno na een probleem toch. Na dankzij wie is we kot a life motakeng. Na uno if voor a beleid. If goudsector bij abi ordening. Dat ube detecteer batak edes aan is daar pas kom. Schrijf af je schrijf misschien in een filmpje laat ze tegen de man tak boy. Na in een tunnel ja zo we go. De man je tek kans. Pa me te yaman gim kongo film dams don dam loko pa me tak boy. Woorden hebben kracht. Maar jou nou lukken zo vara. Want boven voor nu. Dan staan we hier en dat we arki. Dat weet ook nog af van een vier zijn. Maar dat en zal ik van tegen bij mina mi power misrevi tap mi fasi en maar dus dat maar wanneer met de man dus dat maar wanneer man boy kan wat meer minutes alla euro zolang ik go 1 minute 30 2 minuten de mij blokkeren. Maar goed mensen, midden mi sfeer sabi toch en misongen inderdaad, omdat nog een echte biologisch brand of chinsaf midden maar
Misap sa de wan die zeggen, ano tak na wagi na kamang, of na roof amango roof, of amango telezuur. Je ma. Begrijp het effect. Sa sanso chame. Omdat boom voor me opvreden nou. Oké, tramo mek misbruik van situatie. Maar if de man is kom in a foto. Kan de man is bij de wagi omdat de man saptak de man kapur en baka. Sabi toch? Dan kan je nou de wagi van man. Kuta kama skatje dan abere dus na smere ya wagi. Daarna mij los af. Tama mo po goed buzi. Dat van maar vallen weg no de. Da skatje dan awagi. Awagi no betaal af. Ama dede. As man no bevallen. En core point ook te kawagi. Yo kwam ook te kawagi. Tok de luku. Ano tak ide zeker tak yo meka money te guatap sei. Maar feit tak ik go probeer go suka money. Dat die wana mi aprespectiki omdat wist van of if de beleidsmakers vonden op een uur at doti of zeer dotigi buitenlands bedrijven. If de man beleiden maar voor a binnenlandsrif op. Dat inek is de zanisi. Ordening. Lei je egis maar op. Ja man. Mensen na soms sami Europe bij. Ja toch? Mina heb tranen, dus ik heb geen tranen meer, dus mina zo meer krijgbaar. Ja toch? Nee, no. Maar ik kan tegen dat dit me viering. Ja man. Weet je waarom? Misabi omen mi, dus ik als enkeling toch? Mi wan gewoon. Ondanks mine ab miljoenen. Maar mi wan misap om hoeveel ik beteken voor veel mensen. Veel mensen. Boomvoerers man, die mine kan Facebook, maar ik weet hoeveel ik kan betekenen voor veel mensen. Dat is dan denk ik 21 sma. Vallen weg nou de. En brief me, het waren 21 kostwinners. Mi WhatsApp sami kan betekenen. Dat denk je nou de 21 sma. 21 brada. Sakande emchinsa eguascoro pano de emchinsa eguascoro. Kanda chinsa da Universiteit of Luco. Sabi toch abchinsa tanga mawang. Amana het enigste boy in een gezin. De toesaf amang scoren. Ama beriga sa. De toesaf me scoren. Mi imal mineloba scoren of padre vallen weg. Dan mi odena goed boeze zoeken daarmee. Onderhoud amma. Nanga de chinsa de scoren. Dus make de. Olosa oponono de top me man. If na 20 man de na 20 kostwinner. Want in een time you Eroka Fernandez. Dat you brada Eroka Goud Busi. Dan na you onder wa gese a oso. You na oloye tapu for samandoro for tayara. Is dat bido? Ma. Una hora life langa. Mina a moment is me ba deel gewoon voor me kude bewust. Samsanono de. En ik denk dat de beleidsmakers me ook ja schuld. Ja toch? Chino kan de dat me go give chin schuld. Want ching je abi tranga je siwang. Is toch? Je hebt eigen wijze op ching. Maar a veiligheid van ching toch naar jullie ma of pa, jullie ouder. Naar jou, naar hoofdverantwoordelijke. Als je ordening, als if je baba ordening in een goudsector, true, dat is nooit nog in een abi. Mina zo bekijk ik zaken hoor, snap je toch? Zo bekijk ik zaken, mina van jou bekijk zaken, maar mij, ik vanuit de top, want if zo vaarlijk van mij tegen
Laatst nog meer VP barde matak boy. Naina olo jaso we uroko. De matak ya VP kolukuno. VP tak ho mi no. Amai te VP tak lema telefoon kom go film gi. Dams do me luka film mi tak boy. Kom no tak next. Bewus mi no want dimsha sani. Mi wan ko live. Maar dan beri ketak dadelijk mi ko live dari mau batak alasan Pique wan me kwan punt. En dadelijk tembe tak en da luku no tabe sade boyere ai Pique be potak rumo foda. Mi no ko live. Na luku da sanko samams do luka film VP o me lis mi tak boy. Ama is kis wan firi. Mama no roko tapa firi. A firi luku peta sanchay go iluku abede taki de ma be bro wan tu sam demanda pe. Pe you bem doro te dape. Pe you sref bem shi agefar na UI. Da pe bro siri katak na enge takanga de boy dape. Da firi takanga de mantak boy. Ato taki abos kopu fu de mandati. Bem terigi alla tradikolomang. Alla de man sabe kisa warske u da pe bro se bar de man. Evitak ya konu blakama. Mite melukusan dipi. Wan konu egibos kopu. Wan konu nemek wet. Wan konu egibos kopu. Dus uri ketak nat money emekitron konu no. Bepaalde san say sanono de. Bonfuru funu ne wat taking. Bepaalde san say sanono de. Shileki. Nou, pai ma we pai. O mes ma no wat taking. Nou, pai ma we pai en we pai echt na brudo. Letterlijk en figuurlijk. We pai die zijn brudo. Altijd man keri we zijn na konde. Altijd aanrijding bij de. Altijd sma bij cheer trouwang. Altijd keer bij skoto bij soort man keri. Altijd maar bij de in koot peti. Maar om luku bonde san se sa takitere san sa. Na so in bigi getal. Sinds de regering is donga eerste aanrijding. Because bijna sebis ma de libina brokopondo pasi. Bakadati aanrijding because sixes ma de libina ni keri pasi. Vanaf wat hij dat na zo vreemde pasi. Smijde de. Binnen sa faune shara. Mami te wes dolukusan fini. En meer lukusan dipitok. Maar ja, lek fam taki. U de na life jaya, dis na mi moment. Dus if you sa moment aan mi. Want zo lezen net soms doen dat met takangam srevi. In misrevi. Maar die demi doen in misrevi. Die demi doen gewoon met pure kadoro. Maar dat is allemaal wat hij me speelt. A regering moest ik verantwoorden. Binnen een jere dat de mannen porknotos, de mannen ook op man of sang. A regering moest ik verantwoorden. Geo kenti. Atruya. Ik ben taking ook toe tak ateng say kong if inotranga na you ogwe. Kijk nu, ja. Maar alasan mine want taki tuto. Alasan mine want tak tu maar mitego taki na mofoyaro de Siebrano Pique. Ik ga je eerlijk zeggen, mi ook to Euroko go to, maar mi kan tegi ding sandisi ano no dep sayara. So de man is suku amonik ba. Oh, me begrijp je? Dit is nog gevaarlijk. Moro vreed wang de man ego. Okay. Ik lees een paar reacties toch. Mine, de dape. Maar laatst me go wel, die bij de Bronsweg. Me go check. Noma sterkte aan de familie. Is dat toch? Sterkte man, power. Misap sawe mek me no de.
E mina dis na mi moment lek van tego ba. Mo draai un poco ja zo. En na aita ves me godoro man. Rustig. Wel mina dese ya liba. Wat is nou chami gonna liba poco. Ja toch? Nou, aita ves godoro man. Mi dei mi moment era. Mas kanga wan takru boy. Mas teka kontra wan takru. Mensen, fijne avond verder. Ja, het is al kop 12 uur. Lep van tego. Minus op vader maf de man dis aan de dames die zij vieren. Vader brada, vader sade nevo. Uno tak voor of dinity. Ja. Zo takru die na kondra. Maar goed.